Deze heb ik ooit een keer gekocht voor in huis. Maar hij is echt al best wel oud. Dus ik dacht, dan kan ik hem best hier broeken. En in huis doe ik gewoon maar de stofzuiger. Dus dan kan deze hier wel. Vind ik een goed idee. Hij heeft trouwens een naam. Ik heb hem ooit een keer Gurbe genoemd. Dus dit is Gurbe. En Gurbe doet altijd heel goed zijn best. Of net, Joker? Rijsie. Jongen. Voor Rijsie zijn wobbler, attractie, hoe ze het ook maar nemen was. Schijnt het goed te wezen dat het soort vitamine B12 en andere vitamine B is juist. Ik heb er net heel soort verstand van, maar het is me verteld dat ik dat maar bij de Jan ken. Dus dat heb ik gekocht. Ja, voor die. Hey. Nou, dit is het. Ik heb echt geen idee. Ik heb gewoon op internet gezocht en ik heb het besteld. Oh, het ruikt wel lekker. Nou, dan jou komt dat hoe in voer. Dan hoop ik dat het helpt. Proberen we. Ja. Hey Mario. Rijsie en Peach. Korallen. Net zo boos. Ik ben even op een Rijntje omrijden. En ze doet echt heel goed. Super leuk. Maar Mathilde, die is nou bij Stalgie. En die heeft alle merries in de buitenbak. En daar is de buitenbak heel erg wierd. Dus alle hinders die daarin staan, die zijn ontstampen en ontgekt van in het wetter. En toen zei ik tegen Mathilde van, ik vind het al soms best wel jammer dat ik net elke dag meer bij Stalgie wezen kan. Maar ja, al zie ik dit net gewoon natuurlijk. Dus ik ben eigenlijk wel blij. Nee, ja, nou ja, je snapt het wel. Maar nou had Mathilde een filmpje ervan maken. En dan zei ze van, nou hij is een beetje mini-Stalgie. Hij staat toch nog even zien. Dus dat vind ik heel erg lief. Oh braaf. Dus als het lukt dan laat ik die nou even zien.
ze maar aan. Ja. Ja, ik dat ik maar bij staan. Tij, ik zit er net. Dit gaat net helemaal goed, jongens. Ja, kom man. Kun je wat draven? Ja.